Oké. Nou bloos ik. Als ik bloos, dan word ik niet alleen maar rood, maar dan moet ik ook altijd lachen. Dan vind ik irritant. Oké. Heb ik een rode? Soms, als de meester me iets vraagt, dan weet ik het antwoord niet. Dan bloos ik bijvoorbeeld. Wacht even. U moet ons toch een vraag stellen? Ik ben er klaar voor. Ik ook. Ja, ik ook. Jullie zijn er ook klaar voor? Ja. Is het erg om te blozen? Soms wel en soms niet. Ja, soms dan sta je best wel voor schut aan. Zoals nu. Meester, bloost u ook wel eens eigenlijk? Ja, zeker. Net als iedereen. De meester bloost, ik bloos af en toe ook. De kinderen blozen en de meeste mensen schamen zich als ze blozen. Maar volgens de onderzoeker is dat helemaal niet nodig. Als je bloost, dan laat je eigenlijk een beetje zien dat je wat onzeker bent. En dat je je wel een beetje zorgen maakt over wat iemand anders van jou vindt. Nou, en dat voelt vervelend, want je wilt natuurlijk heel graag heel stoer overkomen. Maar eigenlijk is het heel goed om af en toe te laten zien dat je een beetje zorgen maakt wat iemand anders van je vindt. Je bloost meestal omdat je je ergens voor schaamt. Je hersenen sturen dan automatisch een seintje naar je lichaam die de bloedvaten in je gezicht en nek wijder maakt. Daardoor word je rood. Daar kan je niets aan doen. Als je je dan ook nog eens schaamt omdat je rood wordt, komt er nog een seintje en word je nog roder. Er mag de hele tijd gebloost worden. Absoluut. En vooral als je iets stoms hebt gedaan. Of als je een grote blunder begaan bent. Maar zelfs als je iets hebt gedaan wat eigenlijk niet mag. Ik heb ook verhaaltjes gebruikt waarbij iemand iets gejat had. Een BH bij de HEMA of zoiets. En zelfs toen werden mensen aardiger gevonden als ze bloosden dan als ze niet blozen. Dus blozen is heel goed. Meester, knip dat er maar uit hoor. Oké. Ja. Soms als iemand rood... helemaal rood is, dan denk ik ook zo van, oh, wat zielig. Dat als er bijvoorbeeld iets is gebeurd of zo. Dan vind ik het wel zielig, want dan weet ik hoe je je voelt. Ik vind het minder erg, maar nu weet ik wat mensen van me denken als ik bloos. Jullie hebben een hele mooie bloos, hoor. Dank u wel.